Nou, goedemorgen allemaal. We gaan vandaag een mooie vliegdag maken. Het is wel warm, dus goed drinken allemaal. De meesten kennen de regeltjes wel, weinig regeltjes. Eerst de harde grens, dat is die eerste bomenrij hier. Daarachter begint Elst en we willen nooit boven de bebouwde kom vliegen. Het circuit is vandaag naar het oosten starten. Linksom circuit, uitkijken dat je niet over die bomen aanvliegt, want hou lucht onder de bomen. Ja. Of onder je vliegtuig. En dan raak je nooit iets. De piloten staan bij elkaar, zodat ze kunnen communiceren. We gaan het nou helemaal vandaag echt goed volgens het boekje doen. Hè? Zo. Er wordt naar ons geluisterd en gekeken. Start! Mijn naam is Ronald en ik vlieg nu, we kijken, ik denk 3 jaar ongeveer. En wat maakt het mooi? Ja, wat maakt het mooi? De techniek, denk ik. En natuurlijk het vliegen. De beheersing, hè, dat je het moet leren. En natuurlijk dat je vliegen op zich natuurlijk mooi vindt. Of vliegtuigen, interesse hebt in vliegtuigen, denk ik. Dat speelt denk ik wel mee. We gaan dubbele besturing creëren door met een kabeltje. Dat kan ook draadloos, maar dan ziet niemand dat je les aan het geven bent. Dus we gaan met een kabel de besturingen aan elkaar koppelen. Dan gaan we even kijken of de richtingsroeren en alles de goede kant op gaan. En dan rechts en links. We gaan beginnen. Start! Ik start hem dus, hè? Ja. En 3, 2, 1. Jij hebt de besturing. Dan komt de voetbalvraag, wat gaat er nu door je heen? Wat er omheen gaat, spanning, Emoties. nog net geen angst. Het is ook de eerste keer hè, dat ik kijk, het is wel leuk op zo'n simulator, maar dit is toch even wat anders. Het is veel spannender. Je kunt natuurlijk schade hebben en je hebt ook nog te maken dat je vliegt met een vliegtuig van iemand anders. Ja, en de vuistregel is horizontaal houden als er wat Ja, gebeurt. de vleugels. Ja. Ja, Landing! ja joh. Ja.